Ik ga toetsoefeningen geven in de opwarming. En ik ga, dus het thema is toets en setup. Setup voorwaarts en setup achterwaarts. Dat is het thema wat ik probeer te doen. En vanaf, ik ga de eerste oefeningen gaan ze werpen. Omdat ik de schouders en de vingers wil warm maken. Maar daarna is het toets. En ik ga dus, de hele training zal het thema toets, setup de rode draad zijn. Natuurlijk, na een bepaalde tijd komt de receptie bij, aanbod bij, verdediging bij, blok bij. Uiteindelijk zit er alles in. Maar de rode draad blijft dat. En ik hoop dat ik kan laten zien wat ik bedoel met werken met een thema in een context van. Oké, ik hoop dat jullie er zin in hebben. Ja? Je moet je dribbelen houden. Begrijp je? Oké. Jij vangt deze bal en je werkt die naar hem. Maar hij dribbelt ook. Dus dan moet je sprinten om deze bal te houden. Kom eens. Werk. Vang de bal. Even opletten. Welke bal moet ik dribbelen en welke bal moet ik vangen en werpen? Oké, okay, stop. We staan achter de 3 meter lijn en we gaan een wedstrijd doen. De bal die je overwerpt, gaan we 12 keer over het net werken. En iedere keer dat je de netrand passeert, roep je 1, 2 enzovoort. Zo telt je op. Oké? Okay? Dus jullie werpen de bal elk 4 keer, jullie werpen de bal elk 3 keer, samen 12. Laat je goed zijn eerste bal. Goed, dat is de werpbal, dit is de werpbal, dat is de werpbal. Normaal had ik liever een andere kleur van bal om te zien. Ready, go! Allee, wedstrijd, gaan we weer. Tel erop. Ja. Altijd in beweging blijven. Oké? Dat is de bal in de ideale bal. Goed? Is dat klaar? Oké, go, begin maar. Twee dingen doen. Ten eerste, je zit, als je rechtshandig bent, iedereen is rechtshandig. Linkervoet voor en de bal is achter je hoofd. Ja, gaan we daar zo trekken. Goed. Nu, elke bal die je vangt is een punt. Dus je moet hem vangen. Als de bal botst en je vangt is geen punt. Je moet hem vangen. Als je vangt is een punt. Elke bal die je net overschrijdt en die je vangt is één punt. En zo gaan we tot 12. Is dat duidelijk? Je werkt met één hand en je werkt achteruit, kracht. Als je werkt, staat je tussen de twee blauwe lijnen in. Ook al vang je de bal misschien hier, dan ga je nog hier. En van hieruit werk je de bal heel krachtig. Goed? Zo, ja. Dubbel achter de lijn. Ja.
belangrijkste is dat je als trainer, ik ga dat vandaag nu niet doen voor deze groep, maar het belangrijkste is dat als je als trainer eisen durft te stellen. Als jij zegt, de bal, je krijgt pas een punt als je de bal vangt. En soms staat de speler 3 meter van de plaats waar de bal gaat botsen, omdat ze niet ver genoeg werpen. Okay. Dan moeten ze dus leren verplaatsen. En dan, als ze willen winnen, als ze het belangrijk vinden, zullen ze een inspanning moeten doen. Dus soms push de bal hen om te bewegen. Dan hoef jij als trainer niet zo naar de spelers toe te zijn, begrijp je? Want er zijn wel wat ballen gevallen die gevangen hadden kunnen worden. De controle toets. Goed, dan loop je over en je dribbelt de bal. Hier ook. Ja, we gaan zo. Oké, deze bal begint. Geef de bal nog aan je partner. Jij dribbelt de bal. Jij mag de controle toets doen en je komt over en je dribbelt die bal. Oké, begin maar. Sieben, jij doet Karel. Karel, je hebt een bal. Terwijl die bal naar je toe komt, bots je die bal zo naar Sieben. En je doet die bal achterwaarts over. Oké, en dan wisselen jullie van plaats. Toon eens. Controle toets en toets. Toets, achterwaarts toets en wissel van plaats. Ja, nee, je moet de bal mee. Ja, oké, doe. Controle toets, toets. Toets, achterwaarts toets. Ja. Controle toets. Oké. En stop. Zo gaan we starten. Begrijpen jullie? En jullie gaan het anders doen. Geen controle toets. Direct toets. Jullie controle. Doe het nog eens. Dezelfde toets. Dezelfde toets. Zij gaan een zeer moeilijke oefening doen hier, hè? Want de bal betrekt bij de speler die de heeft. Dus het is een uitwisseling van bal en ze moeten de bal als naactie ook nog doorgeven aan elkaar. Ik ga dat niet met de meisjes doen, dat zal te lang duren. Go, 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 goed. Ja, goed, achterwaarts. Geef de bal door, geef de bal door. Ja, oké, goed, goed, achterwaarts. Goed. Belangrijk is dat je als trainer kunt differentiëren. Dus ze moeten de oefening doen op hun maat. Ik heb de jongens een moeilijke oefening gegeven dan de meisjes. De meisjes gaan dat ook kunnen, maar dan ben ik 10 minuten verder.
Het is wel belangrijk, vind ik, dat je zeer veel balcontact hebt en ook zeer veel beweging, voor zeker qua bal, in een complexe situatie. Zelfs als we geen krachtcircuit geven, wat ik jullie straks laat zien op bewegingsoefening. Je kunt zeer veel doen op fysiek vlak met zulke kleine oefeningen. Je traint snelheid, je traint kracht, je traint plezier, je traint samenwerking. Goed, wisselen. Andere groep. Ready, go! Je merkt, ze hebben een probleem met boksproblemen. Dat wil je niet meer, hè? Oké. Lukt het wel? Je moet je wel aanpassen aan je collega. Goed. Kijk dan straks. Allebei. Duik door de benen. Boksprong. Je loopt ernaar. Je duikt naar door de benen. Boksprong op haar. Ready? Go! Je gaat niet lopen, maar je gaat stappen naar de overkant. Daar spring je af. Je duikt door de benen en je gaat naar de leg. Is dat duidelijk? Oké, ready? Laatste lien. Go! Allee, hop! Duik door de benen. Spring op de rug. Ja, handen tot daar. Duik door de benen. Duik door de benen. Ja, go, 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 go. Heel goed. En waar was je? Misschien dat zij hoeveel nog eens moet doen, maar Ella met haar op de rug. Zal dat gaan, Ella? Oh, je bent een supermens, hè? Wauw. Oké, wisselen. Go! Ja, Go!
Goed. Dus ik heb een beetje alles samen gedaan. Een beetje lenigheid, een beetje kracht en snelheid. Omdat de opwarming bestaat uit drie delen. Activatie hebben we gedaan bij de toets. Voor was de toets, achter was de toets. Daar lenigheid, kracht en snelheid. Dus de opwarming is voorbij. Ja? Is dat duidelijk? Ja. Oké, nu gaan we beginnen met specifieke deel. Nee, doe eens. Toets. Dekking. Oké, toets terug. En nu Karel, de toets van 6 meter. Oké. Heb je dat gezien? Ja, maar nu gaan we de bal niet meer vangen. De bal die moet achteraan, moet voren toets. En je weet het niet, non-stop. En als je de oefening 3 keer hebt gedaan, dan begin je. Oké. Jullie, moet je met 3, dus de bal die heet terug toetsen, moet jij zien. Oké. Ja, allright, begin maar. Ja, goed. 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 Oké, rol maar. Sprinten naar de achterlijn, dan mag je een controle toets doen en dan doe je dezelfde oefening terug en als je hier terug bent, vang je de bal. Oké, klaar? Oké, neem de bal door je naar boven. Goed zo, heel goed. Je wisselt telkens na elke oefening. Oké. Ik probeer ook, als ik met een wedstrijd speel, ik hou er niet van als twee spelers tegenover elkaar staan en die toetsen en dan toetsen. Ja. Ik geef de voorkeur aan dit soort bewegingen. De toets zit er ook in, de achterwassen toets zit erin, maar er zit veel meer in dan alleen maar stilstaan. En sommigen hebben moeite van hoe hoog moet ik de bal naar mijn partner toetsen, omdat ik tijd genoeg heb om naar mijn plaats te lopen. En vooral de terugspelbal. Deze bal moet je voldoende hoog spelen dat je op tijd aan de achterlijn bent. Altijd dezelfde afstand. Dus Pelweren staat bij mij in zone 3. En daar is een speler die van zone 5 de bal werkt of doet. En hij geeft een setup op de juiste manier, namelijk met zijn rechtervoet voor en hij strekt uit en hij moet de bal kunnen spelen tussen de antenne en de tube. Ja? Dat zou mijn eerste oefening zijn, maar ik ga meteen iets erbij doen. Dus eigenlijk begin ik al met oefening 2. De eerste bal wordt geworpen vanaf de groene schijf en de tweede bal wordt geworpen vanaf de gele schijf. Dus de eerste setup komt van daar en dat is een hoek kleiner dan 90 graden, is gemakkelijk. Maar de tweede setup komt van daar
komt de bal vandaan. Dus de speler moet volledig overdraaien naar degene die werpt. De bal komt aan, moet achter onder de bal komen en dan de bal doorgeven naar zo'n vier. Ja? Dus deze oefening is eigenlijk een oefening die door één speler wordt uitgevoerd, namelijk degene die de pas geeft. Alle andere spelers zijn middelen om de oefening te doen lukken. Ja, dus je traint eigenlijk maar één. Daar zijn wel vier spelers bij betrokken, maar eigenlijk werkt er maar één. Wanneer, het zal anders zijn wanneer er met twee recepties zijn, als je spel weer loopt naar voren en de voorst, dat is een andere situatie. Maar ik begin heel simpel. Hele eenvoudige techniek die goed moet zijn, namelijk zitpot van zo'n 3 naar zo'n 4. Ik heb één probleem met het kleine meisje. Ze heeft niet de kracht om de bal tot op de hoek te krijgen. Dus voor haar, zij mag een controletoets doen, maar niet alleen dat. Ze mag de controletoets een meter voren doen. Ja. Dus de bal krijgt ze toetst naar voren en van daaruit geeft ze een sitpot. Indien het niet nodig is, pakken we terug weg, maar ik wil niet hebben dat zij zich slecht gaat voelen omdat ze de oefening niet kan. Want nu is het nog gemakkelijk omdat er niet aangevallen wordt, maar dadelijk wordt er aangevallen. En de aanvaller die op haar setup moet aanvallen, die gaat een probleem hebben. Ja. En daardoor zou zij zeggen, ik kan het niet, ik kan het niet. En ze kunnen emotioneel worden, dus je moet een beetje zoeken naar de oefening. Ja meiden, kom. En jongens, sorry. Tweede bond. Maar dat is goed. Dat is C. Dan. Wil jij het niet opzoeken? Sorry, ik ben bij. Celine, de twee blokken. Oké. We zijn met 11, hè? 2, 4, 6. Ja, ik moet een beetje zoeken naar Dus lang van hier in kast. Je hebt een bal. Dus jullie, jij legt de eerste bal naar Karel. Karel, jij gaat een hoge setup geven. Je toetst de bal dus. Oké. En jij moet de bal die hij speelt tussen de tube en de antenne toetsen, onder het net doorgaan, de bal vangen voordat hij de grond raakt. Oké? En dan loop je met de bal naar een lege plaats, hier of daar. Oké? Ja, dus vandaar kom je naar hier of naar daar. Als hij gelopen is, dan heb jij. Tom, werk. Toets, je hebt het. Ja, en zie dat ik de oefening moet aanpassen. Terug dezelfde orientatie. Ik moet ze zo doen. Waarom? Ik heb deze oefening nog nooit gegeven, maar toch niet in deze vorm. Dus ik moet zelf ook soms tijdens het trainen zoeken. Ik moet de organisatie zo doen, want anders is het niet goed. Waarom moet ik het zo doen? De speler die overtoetst is te laat druk om het gat te vullen. Dat betekent dat hij 5 seconden staat daar zonder het te toetsen. Dat is een ramp, 5 seconden. Hè? Dat kan niet. Hè? Oké, okay. Dus nu zal het beter gaan. Ja, ben je klaar, jong? Go, allee, werk het, Celine. Hoog naar het toets. Oké, Celine. Als je gewonnen hebt, ga je naar de aanval toe. Oké, go. Oké, toets zo. Ja, jij bent. Oké, toets. Ja, goed, Karel. Voilà. En vangen, vangen. Goed. Oké, en stop. Dit is blokconstant in een gesloten situatie. Ja? Dus wat doe ik hier? Ik geef zeer veel balcontact aan de spelerwereld. Dat is mijn doel. Ik wil de setup naar zone 4 verbeteren. Deze training, ja niet vandaag, maar normaal zou het een training zijn alleen de setup van zone 3 naar zone 4. Ja? Maar je ziet ook, de andere spelers moeten werken. En ze kunnen niet blijven. Ik kan ook de spelers alleen maar laten werken. Ja, dat doe ik bewust niet. Dus daar zit ook dynamiek in de oefening. En dat is, vind ik. Ja? Jullie gaan over.
jullie krijgen het kaart. Katrijn, 2, 2, 2, 1. Oké, is dat duidelijk? Ja. Ja, Karel, één ding. Als jij 8 setups hebt gegeven, dus je telt voor jezelf, als je de 8 hebt gedaan, mag je stoppen en dan gaat iemand anders. Oké? Nu. Ik geef jullie veel, veel taken, ik weet het, maar ik moet een beetje volgend maken. We gaan meteen een wedstrijd doen. Die groep tegen deze groep. Ja? En je krijgt een punt als jullie de bal kunnen toetsen tussen dit poortje en je vangt de bal voor de bot. Dat is één punt. Oké? En dan schreef het uit met je team. We gaan straks eens kijken. Wel, wie maakt de meeste punten? Goed? Eens kijken, twee daar, twee daar. Goed. Ja, we beginnen. Goed, ja. Eén. Dat lukt ook. Twee. Ja. Go, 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 go. Ah nee, pas geen twee. Twee. Ja. Zien jullie het probleem van het werpen? Niet open. Juist. Niet open. Dus, oké, daar moet iets over zijn. Oké, stop. Als je werkt, kun je best in spreef gaan staan als je straks komt voor je pakken van je benen. Je trekt met de bal tussen de knieën en je werpt een mooie kijk. Hoog. Hoog en precies. Want als je zo, dan is het veel moeilijker om te toetsen. En als hij niet goed kan toetsen, kan jij geen punt maken. Als je geen punt kan maken, kun je niet winnen tegen de andere groep. Hè? Allee, go. Go, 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 go. Overwerp. Dat wil je zelf. Ja, oké. Jullie mee, was niet door het poortje. Allee. Zo. Ah, houd het. Karel Vinka, ja, volgende aan de pas. Heb je gezien? Ja, ik heb het meestal. Hij sprint om. Ja? Dan, heeft
is de baan door de turbus en je maakt hem al daar. Hoeveel hard is het? 12. Digitaalprijs. 10. 10. 12, 10. Oké. Okay. Allee, dat is goed, hè? Ja. Go. Ik heb een idee. Ja. Doe maar. Achterlaatste toets. Ja. Zo, dankjewel. Go. Wat je nu op moet letten is de schouderpositie van de spelbeker. Als je kijkt naar dat meisje blauw, kijk hoe ze staat. De bal wordt geworpen, maar ze kijkt zo, zo aan de werpen. Ze moet zo. Ja. Juist. Ja, dus ik ga. Heel even zo. Jullie doen het geweldig, jongens en meisjes. Hè? Heel goed. Dus doe ze het. Kijk. Als de bal vandaag geworpen wordt, moet je altijd met je schouders naar daar staan. En wordt de bal vandaag geworpen, sta je zo. En op het moment dat je pas geeft, sta je altijd zo. Dus kijk, ik ga het doen. De bal komt vandaag, dus ik sta zo. De bal komt en ik geef zo pas. Dan Willem komt de bal vandaag. Ik sta zo. Dus niet zo. Dat kun je niet eens. Dus ik kijk zo, ik laat de bal komen. Als de bal daar bij mijn benen is, doe ik weer dat en beweeg ik aan. Oké? Goed? Hoi. Go! Maar ik wil het jullie wel vertellen. Dus we hebben nu een setup gegeven van zone 3. De volgende oefening zou zijn, wat ik straks zei, variabel. Dus met de parameters veranderen. Dan gaat het laten horen. Ga je eens even gaan staan. Je vangt de bal en je gooit hem weg. Wat een last woord. Oké. Je geeft een setup, maar je gooit de bal niet altijd waar je bent. Oké? Okay. Zo, terug. Terug naar daar. Go. Allee, pas. Go. Ga je gang. Go, go, go. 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 Oké, goed. Ja, goed. Oké. Okay. Dat is blokvariabel. Het is blok, omdat het altijd doet. Het doet niet alles als goed, maar de omstandigheden veranderen. Oké? Okay. Deze oefening is een logisch vervolg van de vorige oefening. He? Maar dit is bewezen, en dat is toch wel interessant dat ik jullie dat vertel. Er is een wetenschappelijk test gedaan. Een test met schieten.
Dat was iemand met een geweer, die schiet op een roos, die staat boven 55 meter ver. En ze hebben een test gedaan. Als je altijd op die afstand schiet naar de roos, dat was één testgroep, die behaalde resultaat A. En een andere testgroep, die schoten dan eens op een afstand van 50 meter, dan met 30 meter, dan met 70 meter enzovoorts. Zo werden die opgeleid. Wel, in het begin, tijdens de sessie zelf, dus tijdens één schietsessie zelf, had de groep die altijd dezelfde afstand had betere resultaten. Maar na een paar weken, als je dan de sessies bekeek, was die groep beter. Dus wanneer je spelers opleidt in een variabele context, gaan ze meer leren, beter leren, dan dat je altijd ze in hetzelfde laat doen. Dat vind ik toch wel belangrijk. Maar je moet wel soms zo beginnen vanaf één afstand, als het een nieuwe techniek is. Je kunt niet onmiddellijk variabel beginnen, want dan wordt het chaos. Maar dat vind ik wel belangrijk. Daarom, dat is ook wat Dominique Baeyens zei, dat al vanaf het moment dat het gaat, dat de oefening loopt, op, maak ze variabel. Of in deze oefening, het wordt moeilijker, dus ik wil gaan zien. Normaal zou ik ze met twee naast elkaar zetten en één van de twee gaat de pas geven. Ik ga het nu gemakkelijker maken. Er is maar één speler die doet dit receptie en de andere geeft pas. Dus weet het voor wat ze moeten doen. Ik zal zien of ik het daarna kan veranderen. Nu. Goed. Ik zal niet doen. Je gaat hier. Je werpt de bal. Oké, heel die perceptie. Op het moment dat hij de bal werpt, loopt hij naar hier en die kijkt naar hier. Goed, dan geef een pas naar daar. Je mag, oké, doe maar voorwaarts. Oké, dus. Karel, je loopt naar hier en je geeft de pas. Let op. Het is een beetje moeilijk, hè? Goed hoor. Jij doet hetzelfde als we straks hebben gedaan. Jij toetst de bal in het boogje naar hier. We gaan dat eens eerst doen. Serie, werp de bal. Niet te moeilijk, werp hem naar onderhand. Ja, oké, receptie, pas. Oké, jij toetst de bal hier. Oké, dus jij toetst de bal, probeer naar dit punt. Jij speelt die bal, jij gaat vandaar naar hier. En je speelt de bal heel mooi terug naar Karel. Oké, dan. Karel, jij krijgt de bal. We zullen zeggen, doe ik voor een toets. Je toets naar rood. Rood. Jij doet een controle toets. Je toets achterwaarts. Oké, Karel, jij pakt hier de bal. Ja, ga ik doen. Nog eens. Ik weet wat ik doe. De sfeer uitleggen. Het zal zijn tijd nodig hebben hier dat de kinderen uit snappen, hè? Dat begrijp ik, maar ik accepteer dat. Oké, je werpt de bal. Receptie. Je speelt de bal naar de hoek. Je legt de bal terug. Je speelt de bal terug. Controle toets. Toets. Kom boven. Controle toets. Achterwaarts toets. Je vangt de bal. Nu worden topspelers. Oké, dan. Jullie twee zijn geweest. Dan komen jullie twee. Eentje daar, jij neemt pas, jij doet de sessie. Oké? De volgende keer zijn jullie, maar dan ben jij spel. Dus gewisseld daar eens. Oké, we tonen het nog eens. Jij neemt pas. Oké. Dus jij mag hier doen. Jij doet de sessie. We tonen het nog eens. Wij, de sessie. Oké, dus de bal naar daar. Speer de bal hier terug. Doe maar door, doe maar door. Speer de bal controle toets. Toetsen daar en loop op. Controle toets. Voorwaartse toets, achterwaartse toets, voorwaartse sit-up, achterwaartse sit-up enzovoorts. Oké, we zitten in één oefening. Ik ga het voorlopig doen met vangen, maar het wordt tijd dat de aanval erbij komt. Zeker voor de gasten die willen aanvallen. Nu, je kunt aanvallen, dat is geen probleem. Het is daarom dat ik de eerste sit-up naar zone 2 geef. En de laatste pas gaat altijd naar zone 4. Dus zowel hier als daar. Als we dan
gedisciplineerd aanvallen, dat betekent we vallen aan rechtdoor, kan die andere groep gewoon blijven trainen. Zou dat geen probleem zijn? Oké, is de oefening duidelijk? Ja? Dus het is complex, maar in die zin nog niet zo complex. De speler weet vooraf wat hij moet doen in elke fase. Het wordt pas echt moeilijk wanneer hij niet meer weet wat hij moet doen, dat hij diverse mogelijkheden heeft. Katrien, ik wens je veel succes met het uitleggen van de oefening. Ik ben benieuwd. Geef je 2 minuten, dan kom ik kijken. Allee, go. Celine, jij werkt 4 ballen. Dus elke groep 2 keer en dan gaat hij naar de anders. Oké, allee, go. Receptie, pas, terugleggen, rekje doen, terugleggen. Voor de toets, lopen, lopen. Ja, go. Ah, volgende. Klaar, go. Snap dat ze dat zo snel kunnen. Dat is best moeilijk, hè. Ze spelen de bal soms wel laag. Controle toets. Ja. En nu. Goed zo. Allee. Wisselen en de volgende bal. Go, go. Ja, 8 vaste paal. Heel goed. Kijk maar. Je bent met 6. Anders pak je 2 weg. Dan gaan we proberen te slaan. En we gaan wel de afspraak maken dat het slaat rechtdoor. Oké, we gaan niet diagonaal aanbouwen, we gaan dus een andere grond in. Dus de wedstrijd staat in het midden van de streep. Hier is het. Oké, dan kunnen ze daar aanvallen. De kar naar het midden. Het is toch niet zo, hè? Goed. Let's go. Ja. Ja, alle goed. Goed. Go. We hebben dan de 4. De 6. Goed. Goed, en nu lopen, de kolen toets, en nu hoger pas, en aanval, bijna, op de kolen toets, go. Oké, kolen toets, en ga. Goed, hoger pas, hoger pas. Spelen naar de 3 meterlijn. Ja, oké. Okay. En nu hoge pas achterwaarts. Hoog, hoog, hoog. Allee, volgende. Go. Oké, is het
Go. Ja. Ik ga omhoog. Het vormen naar jou. Mooi. Super. Goed gedaan. Doe maar door. Nog een andere zone.
ga zien of ik nog een oefening kan bereiken. Oké. Demonstratieve. Je mag de pas geven, zowel naar daar als naar daar. Je mag kiezen. Oké. Dus even jullie doet receptie. Wat is het belangrijk? De twee spelers die niet de receptie doen, die lopen naar de onderdeel. Dus kijk, als jij de receptie doet, is het gemakkelijk. Jij gaat naar daar, jij gaat naar daar en jij lopen. De eerste fase, stap, jij doet receptie. Jij geeft een pas naar daar. Oké, stap. Dan jullie twee, je moet altijd de dekking doen. Altijd. Dus jij komt naar hier. Jij komt naar daar, jij komt naar daar. Jij krijgt de bal, de pas. Je toetst de bal in een boog, hoog genoeg. Naar haar. Nee, we gaan die even zwijgen laten, dat wordt moeilijk. Naar daar of naar daar. Oké, we gaan dat eens eerst doen. Dus op je plaats. Mag ik de kar even? Even de twee. Oké, okay, en stop. Nu. Diegene. Staan we ook veel, hè? Diegene die de eerste pas kreeg van hem. Dat ben jij, die heeft één pas. Jij gaat daarna aanvallen. Oké? Okay? Oké, okay, daar. Jij mag kiezen. Je past naar daar. Pas in het midden, nog pas. Oké, okay. We gaan stoppen. Normaal is er nog een oefening voor. Ik sta er eentje over, ik heb geen tijd. Dat heeft het gevolg dat ik wat langer moet uitleggen. Twee, dus ik accepteer. Ja, receptie. Eerst wat te doen, dan pas de rest. Allee, go. Goed gedaan. Eerst weer de bal terug naar haar. Oké. Okay. Ja, oké. Okay. Jij gaat in het midden. Aanval, aanval. Goed. Jullie nog één. En als verdediging spelen jullie de bal terug over. Oké. Okay. Dan. Als jullie hebben aangevallen, jullie drie, okay, dan gaan jullie naar achteren. En jullie drie komen in het veld. Jullie doen hetzelfde. Jij blijft samen. Oké. Okay. Goed. Dus, we gaan het een beetje moeilijk maken. Kijk. Ah, kijk, stop. Zeer. Ik had niet gezegd wat je moet doen. Had je dan gezien hoe snel dat ze weg moet gaan? Zeer. Oké, Frans, zit op onder de klavier. Ja, pas. Je mag kiezen naar naartoe. Oké, speel de bal terug. Jij gaat. Ja, dat is goed. En je gaat de eerste tijd. Jij gaat de eerste tijd. Oké, goed. Allee, go! Ja, acht pas pas. Goed, recht pas terug. Had je de tijd gedaan? Aha. Kaar, had jij de tijd gedaan? Oké, dus. We gaan het dezelfde doen. Jij doet de receptie. Jij loopt naar hier. Jij doet de bal terug naar daar, naar Caro of naar Sieber. Oké, denk maar aan. Je moet de dekking doen. Eh? Allee. Goed. 1, 2, oké, weer terug. Nu ga je eerst de tijd. Nu volgen. Dan is het afdoende. Oké, volgens mij is het nog eens op 10. Je mag kiezen wat je doet. Hè? Allee. 1, 2, kijk, speel de bal terug. Goed, dan ga naar het midden. Ga naar het midden. Go. Ja, en voilà. Goed. Ik ga het nog makkelijker maken. Jij klopt. Geef op. Oké, de laatste drie, kom maar omhoog. Beweging. Ah, nou, beweging in het midden. Goed. Oké, we gaan nog. We proberen 5 minuutjes zo te spelen. De vrijbank die dag duurde maar.
werp de bal maar onderhand of bovenhand over. Oké. Okay. Dus, als de bal overkomt, spelen we gewoon volleybal. Niks gewoon volleybal. Oké. Okay. Als je de bal niet kunt verdedigen, dan werp ik de bal voor jullie in het veld en dan spelen we gewoon een wedstrijd. 6 tegen 3. Oké. Okay. Werp maar. Go. Ja. Ja. Maar, goed. Paas. Ja. Bal. Op. Nieuwe bal. Nieuwe bal. Kom maar jongens. Geef maar. Geef maar. Go. Ja, allez, go! Speel, speel, speel door! Nieuwe bal! Ja, allez! Ja, pas! Doe de dekking! Hier gaat naar de midden, Hier de hoek! Ja! Speel maar! Speel volleybal! Oké, doe door, Anna, speel maar! Go! En we spelen gewoon! Ja! Oké, we spelen gewoon nu! Ja! Goed! Juffrouw, jij werpt 2 keer en dan roep je iemand anders. Jullie draaien dus door. Oké? Okay? Je kunt zo een link leggen tussen oefening en een wedstrijd. Ze beginnen met een oefening en daarna spelen ze wedstrijd. Wat ook interessant is, in de beginfase is het soms interessant om één spelverdeel een tijdje lang alleen maar spelverdeel te maken. Dan kun je eerst goed heel veel richtlijnen geven. Wanneer je iedere keer een andere hebt, oké, hier dan. Speel maar. Go. Goed. Allee. Go. En we spelen. 1 in de midden en 2 op de hoek. Ja. Goed. Oké. Morgen hebben we jullie die draaien door. Gooi maar, Celine. Ja. Ja, die pak. Pas. Leg de bal terug. Toets de bal terug. Ga naar de midden. Go. Hier, kom maar hier, Karel. Hier naar de bal. Hier. Go. Ja, en laat spelen. Oké, okay. go, spelen maar. Celine, volgende bal. Wees. Gooi maar op. Ja, oké. Okay. Ja. Goed, Karel naar hier. Ja. Karel. Ah, zit je nog? Oké. Maar het is niet erg, jullie doen het schitterend, want het is een zeer complex oefening. Ja? Oké, okay, werp maar rustig over. Ja. Zet hem. Van 1, van 2. Oké, goed zo. Leg je bal terug, Karel. Waar ben je? Kom eens hier, Karel. Ga je eens om. Je moet de dekking doen, hè, kameraad. Dus, als de pas van daar gegeven wordt, dan moet jij hier de dekking doen. Oké? Okay? Sorry, Karel. Goed, hè? Ja, werp maar. Wie pakt? Oké, jij pakt. Wie dekking. Ja, dat is lekker. Goed, speel. Ja. En nu mag je aanval op de hoek aan. Ja, speel door. Ja. Oké, hier, speel maar door. Top. Ja. Speel maar mee. Speel maar Celine. Doe maar nu opstaan. Hier, kom gaan. Goed zo, speel. Leg de bal terug. Juffrouw doet de dekking. Ja. Ah, kijk, jij gaat in de midden. Juffrouw op de hoek. Ja. Je ziet wat bal deed. Goed, zwart. Je ziet hoe je naar het midden ging. Heel goed. Oké. Okay. Nog één, 1 of 2 keer. Ja, go. Ja. Pas, zet er. Oké, okay. Zet de kamer doet de dek. Of niet zet kamer. Jij mag er aan op de hoek. Ja. Okay. Wordt een beetje moeilijk. Ja, ze weten niet, je moet naar de midden gaan. Oké, okay, dat is niet echt. Goed zo. Kom eens even. We zijn tot 12:30, dus nog 7 minuten. Dan gaan we 5 tegen 6 spelen. Ik ga niks zeggen, ik ben weg. Dus jullie kunnen fijn rustig spelen zonder al dat gedoe. Oké? Okay. Wil jullie bedanken, jullie hebben een fantastische werk. Heel veel gezet, jullie waren een hele fijne groep. Jullie krijgen nog een dikke applaus. Bedankt allemaal en ik wens jullie succes met in jullie club. Hè. Okay.